Welkom, dames en heren, jongens en meisjes en iedereen wiens gender niet in een hokje past. We kaarten serieuze maatschappelijke thema's aan. Door educatief nieuwe woorden en je daar bewust van te worden, gekoppeld aan een spelshow, dat maakt die unieke combinatie dat je echt dingen letterlijk kan bespreken, maar wel op een creatieve manier. Ik hoorde ook iemand naast me zeggen, nou hier gaan ze nog een hele tijd over napraten. Want het was echt iets, en dat merkte ik ook, ik heb natuurlijk een beetje rondgekeken hoe ze reageerden. Ze waren echt zo betrokken. Van slutshaming tot manspreading, genderfluid, unicorns, het zit er allemaal in. En ik denk dat kunst de kans is om een verhaal te vertellen. En ik denk dat we dat echt doen met de gender agenda. We willen meer het onderwerp aankaarten dan dat we meteen de wereld in één voorstelling willen veranderen. Omdat het zo afwisselend is en met een spelelement en met filmpjes en live muziek natuurlijk, is het ook een speelse manier om met kunst in aanraking te komen. En op die manier voel ik heel erg dat ze geprikkeld worden om dit onderwerp in hun dagelijks leven in ieder geval af en toe te benoemen. Als gevolg hiervan besteden mannen in Nederland 68% minder tijd aan die huishoudelijke taken dan vrouwen. En daarom, Naomi, krijgt het blauwe team vandaag minder tijd in het spel. De mannen of de blauwe poesjes die krijgen allemaal penalties. Die moeten op het strafbankje. En een van die leerlingen uit het blauwe team, een van de jongens, was echt boos. Die vond het echt oneerlijk. En je merkt dat je in het nagesprek daar echt inhoudelijk op in kan gaan. Waarom vind je het oneerlijk? En daarna de link kan leggen naar de samenleving. En je ziet dan die woede ook weer een beetje omdraaien in erkennen of herkennen wat er is gebeurd. En ik denk dat dat zo bijzonder is. In het leven. Moeten we om op een strafbankje te zitten of laten we anderen op een strafbankje zitten? En misschien bestaat er een dag dat er helemaal geen strafbankjes meer nodig zijn. En spelen we allemaal met gelijke kansen. Of we nu een blauw of een roze poesje hebben gevangen. Of misschien een paars of een groen of een rode. Wat je vooral merkt is de reacties van de jongeren. Ze willen meedoen, ze willen luisteren, ze willen kijken naar het beeldscherm, kijken naar de muzikanten, kijken naar de medeleerlingen. Al die onderdelen, je wil erbij zijn, je wil meedoen. En dat is zo uniek aan de gender agenda.